Moa's betiet, maar de trein een bakje koffie, een krantje. Maar dat zit er net in voor reizigers vanuit Snits. De grootvolle trein jouwt lang net alle mensen een zitplak. Of je moet er betiet in stappen. Ja, het is wel helemaal rond dit tijdstip ook. Ja, dat is wel, wel even afzien. Dan moet je wel vooraan staan. Helemaal op Sneek Noord en Mantrum is voornamelijk dat de meeste toch wel moeten staan. Het is een vrij licht treintje. Er zitten maar 2 bakjes eigenlijk in deze trein. En wij vertrekken dan iets vanuit Snits naar Ljouwta. En het is gewoon zo dat die trein toch te vol is. Mensen moeten elke keer staan. Johan Veestra uit Snits is al een ier dwaande aandacht te krijgen voor het probleem. Maar krijgt van Arriva 0 op het rekest. En ik ben al meer dan een uur op Twitter met Arriva van jongens, doe er nou wat aan. En elke keer zeggen ze wel van ja, we hadden in overleg en we zullen naar. Maar er komt in feite niks van een haarspel. Daar is de volgende trein. En goed vol kunnen we zien. Vervelend? Ja, het is wel vervelend, want Maas was natuurlijk gewoon zitten kunnen. Maar een bakje koffie. Precies. Doch zei Arriva dat het net structureel is. Ze hebben via de OV-chip teld en dat jouwt net aan dat de trein alle dagen te vol is. Maar Johan Veenstra zei dat het wiswolsa is. Hij had nou de politiek erbij hellen. Nou, die pakken dat op. Partij van de Arbeid-fractie had het oppakt. En op deze manier begint de zaak een beetje te rollen. Maar ik hoop dat ze nou in Arriva zeggen voor de provincie, je moet er meer treinstellen op dit traject inzetten, zodat mensen op een gegeven moment kunnen zitten en dat de kwaliteit van de openbaar vervoer beter wordt. Trein treien in de spits. Ik disse is meer dan vult. Doch relativeer je gewoon het probleem ik. Ik ben blij dat ik eigenlijk jou het komen kan. Het is altijd nog beter dan met de auto. Ach ja, zo is ik maar weer. En een volle trein is nog altijd beter als een trein die stilstaan blijft.